Het is vandaag dinsdag de 11e. Ja, inderdaad, de 11e. En het is al avond. Ik heb vandaag een beetje in de zon gelegen. Ik ben echt heel erg aan het verkleuren. Ik hoop dat het goed overkomt op camera, denk ik niet. En ik had vandaag een... Nee, ik had een tijd geleden een pakketje besteld. Op AliExpress. Met een lamp. En ik dacht, het is wel even leuk om dit aan jullie te laten zien. Kijk, wacht. Dit is hem. Ik heb hem al opengemaakt, want ik had er een TikTok over gemaakt. En ik ga hem nu even aanzetten. En dan ga ik het even laten zien. Ik denk wel dat je het in de avond het allerbeste ziet. Maar ik kan nu wel al een beetje laten zien. Wacht even. Ik moet hem even goed zetten. Want er zit dus zo'n kleine afstandsbediening bij. En dan heb je dus verschillende kleuren hoe je hem aan kan zetten. Op deze manier vind ik het mooist dat hij gewoon van kleuren verandert. Ik hoop dat het een beetje goed overkomt op beeld. Maar ik zal even in mijn bed liggen. Het is echt mega ziek. Als je dus in bed ligt of een film kijkt, dan zie je dus dit. Ik ben ook weer echt heel raar dat ik dit wil hebben. Maar ik had het dus een keer zo met tanden. Ik had het dus een keer gezien op een TikTok. En toen dacht ik, deze moet ik ook hebben. Voor de rest, ik ga straks naar het strand. Ik ga daar een drankje doen. En ik heb ook nog een pakketje gekregen van Decenio. Volgens mij ook nog van Naked. Maar die moet ik nog even ophalen bij mijn moeder. Dus ik dacht, dat andere pakketje ga ik alvast openen. Oh, het is zo heet. Ik wil echt de gordijnen niet open doen. Ik heb namelijk zelf gewoon een pakketje besteld. Want ik had bij mijn moeder natuurlijk die posters. En toen dacht ik, ja, ik wil ze eigenlijk ook wel bij mijn vader. Dus toen heb ik gewoon zelf besteld. Ik heb niet zoveel als... als dat ik toen had. Waar is nou weer mijn telefoon? Ik raak echt alles kwijt. Het zijn gewoon... Ik heb weer een soort collage gemaakt. Ik zal die even laten zien. En ik ga deze week dan even naar de IKEA. Ik heb hier ook een grijze muur. Volgens mij komt het niet echt goed over. Zo. En dit waren de posters die ik toen ook heel mooi vond. Maar toen moest ik natuurlijk een keuze maken in welke ik ging wonen. Oh ja, deze. Ik heb deze soort wereldkaart, heb ik. Ik heb deze in hetzelfde formaat. Een soort marble effect. Hoe je dat ook wil noemen. Rozen, die ik heel erg mooi vond. Heel erg rustig ook. Ik ga er een beetje snel doorheen, omdat ik ze waarschijnlijk deze week ook nog ga ophangen. En dan zie je ze veel beter. En ik heb nog een hele grote met bladen. Maar ik ga in ieder geval nu weg, dus ik moet even opschieten. Het is vandaag donderdag. Ik heb net lekker gedoucht. Ik moest weer... heel vroeg werken. Dus ik ben echt heel erg moe. Maar gisteren, toen moest ik ook vroeg werken. En ik merk gewoon, als ik dan daarna in bed ga liggen, dan val ik in slaap. En dat had ik vannacht ook. En dan word ik om 2 uur 's nachts wakker. En dan ben ik klaar wakker. En dan moet ik dus de volgende ochtend weer werken. Ik ga altijd in de vakantie een paar weken heel veel werken. Dus dan weten jullie dat. Nou, ik heb net gedoucht. Ik heb nog geen make-up gedaan. Ik heb er ook echt geen zin in. Dus ik dacht, ik doe gewoon even lekker een zonnebril op. Ik ga nu even met mijn vader naar de IKEA. Het is wel heel heet, maar maakt niet uit. Ik wil even lijst halen, want ik had natuurlijk die poster van Decenio. Die ik zelf heb gekocht. Dus dat. En voor de rest gewoon eventjes kijken. Oh. Zo vroeg werken is zo slecht voor je. Ik kan het gewoon niet aan. Ik kan heel goed vroeg opstaan hoor, maar gewoon de rest van de dag ben ik echt niks. Beetje zonde eigenlijk van mijn vakantie. Maar vanaf vanavond wordt het slecht weer en gaat onweren. Dus ik vind het ook minder erg. Dus ik ga even mijn schoenen aandoen en dan gaan we er vandoor. Ik moet ook echt de vlogs gaan editen. Ik heb denk ik al 4 weken gevlogd zonder dat ik iets heb geëdit. Oké, ik ben alweer een tijdje terug van de IKEA. Ik zal even laten zien wat we hebben gekocht. Ik had even een bakje gekocht. Zo eentje waar ik mijn make-up in kan doen. Ik heb namelijk vandaag de hele badkamer opgeruimd. Het was echt zo'n erge zooi bij mijn vader. Dus nu hebben we gewoon allemaal een eigen bak. Gewoon met mijn spulletjes. En heb ik het even opgeruimd. Ik heb dus ook die posters gekocht. Dus die ga ik nu ook erin doen. Want ik heb toch niks beters te doen. En... ik heb ook nog een pakketje van Naked, maar die ga ik denk morgen even doen. Dus ik ga nu even mijn kamer de posters doen. Ik denk dat ik ze hier boven mijn bed wil hangen. Ik moet even kijken. En dit is echt een hele grote tip, want ik heb deze gewoon van de IKEA, deze lijsten. En zijn echt heel goedkoop. Volgens mij was ik iets van 20 euro kwijt voor al deze lijsten. Thank you.
Het is vandaag vrijdag en gisteren ging ik dus mijn hele kamer veranderen. Ja, veranderen. Ik ging eigenlijk gewoon alles weer terugzetten. Ik weet eigenlijk niet of ik het eindresultaat heb gefilmd, maar het ging dus echt helemaal mis. Want ik wilde die posters ophangen en ze hangen heel scheef. Alleen als ik het eraf haal, dan neem ik het behang mee. Dus volgens mij praat ik heel hard omdat ik mijn oortjes in had. Maar het resultaat vind ik wel leuk. Alleen, ja, die ene hangt dus een beetje scheef. Maar je ziet het niet heel erg. Maar we moeten het er maar even mee doen. Ik heb vanochtend weer gewerkt, zoals alle andere dagen. Het is mijn vierde dag dat ik heel vroeg moest werken. Ja. Ik ga zo meteen even met Celia even wandelen. En daarna ga ik met Eve gaan we samen avondeten. En dan gaan we even chillen. Ik heb nog een pakketje van Naked gekregen. Ik had deze week ook al een pakketje opengemaakt van Naked. Met dat hoedje en met die sieraden. Alleen, ik vind het zo lastig. Ik weet niet, want ik vind deze eigenlijk een beetje te groot. En ik heb ook wel gewoon een andere en die is wel prima. Alleen, ik wilde dus heel graag een zwart omdat die overal bij past. Alleen, ik weet het niet zo goed of deze te groot is. Ik droeg dit ook al echt 2 jaar geleden. Ik had ook een keer een oranje van Koningsdag. Maar ja, ik weet niet zo goed wat ik ervan vind. Wat vinden jullie ervan? Ik ben wel benieuwd. Het heeft wel iets. Maar ook wel weer heftig of zo. In ieder geval, ik zal nu even dat andere pakketje van Naked openmaken. Het is wel mega heet. Ik weet eigenlijk ook niet meer wat ik heb besteld. Ja, dat ga ik nu even doen. Ik ga wel hier zitten, dan heb ik goed licht. Elke maand gewoon een pakketje van Naked. En ik heb een kortingscode voor jullie. Ik zal de linkjes in de beschrijving zetten. Maar mijn samenwerkingen zijn altijd via Instagram. Dus als je echt goede beelden wil zien, moet je dat even kijken. Heel veel zin in. Ik wil hier eigenlijk ook nog een filmpje van maken. Ik moet even kijken. Oké, als eerst zit er een tasje in. Hier ben ik echt heel erg benieuwd naar. Ik vind deze zo leuk. Oké, hij is echt precies goed volgens mij. Het is namelijk zo'n... altijd als ik dingen moet uitleggen, weet ik niet. Maar gewoon, jullie snappen wel wat ik bedoel. Hier past ook echt nog best wel veel in. Hij is dus van een soort van zwarte leer. Een beetje van dat krokodilachtige printje. Zo'n baguette bag, of hoe ze dat ook willen noemen. Hij heeft zilveren details. Vorige keer zag ik hem dus ook al, maar toen had hij dus gouden details. En de meesten weten wel dat ik dus geen goud draag. Deze is echt heel leuk. Deze kan je ook nog verstellen. En er past heel veel in. Namelijk, heel schattig. Ik weet niet of ik dit ga passen. In ieder geval, het is een samenwerking met deze. Ik kan het nooit uitspreken. Het is een roze jurkje met bloemetjes. Heel leuk. En hij heeft dus daaronder een beetje zo'n, ja, een beetje van die plooien of zo, hoe je dat ook wil noemen. En ik denk dat je hem dus zo kan dragen, maar ook zo. Een hele schattige kleur. Terwijl nu weer wat minder weer gaat het worden. Maar maakt niet uit. Ik denk dat ik dit sowieso aan kan doen. Heel erg schattig. Oh ja, hier ben ik zo blij mee. Oké, ik draag altijd 1 blazer. Draag ik echt zo veel. Ik draag hem letterlijk overal overheen. Ik vind hem mega chill. Het is echt mijn lievelingsblazer en die is van Naked. Alleen ik had hem toen besteld in de maat 34. En hij is best wel een beetje aan zijn einde toe. Toen zag ik hem. Toen dacht ik, ik bestel hem gewoon nog een keer, maar dan 1 maatje groot. Toen zit hij net iets mooier. Die anders zat ook prima, maar zit hij nog wat mooier. En deze kwaliteit is zo goed. Echt een aanrader. Ik heb hem dus nu in de maat 36. En hij heeft dus om je middel loopt hij wat strakker. En dan is het ook heel erg leuk om hem aan te doen met een riem en zo. Maar dit is echt mijn lievelingsblazer. Dus ik dacht, ik kan er sowieso wel 1 extra gebruiken. Oh ja, deze zit net iets beter. Veel te heet wat ik nu aan het doen ben. En dan kan die dus, in het midden kan die dus vast met 2 knoopjes. En dan heb je dus echt zo'n beetje zo'n mooie taille. Echt mijn lievelingsblazer, echt een aanrader. Ik heb ook echt zoveel random maten besteld. Een 34, een 36 en een 38. Maar dan heb ik waarschijnlijk op het model dat gezien. En dan dacht ik, oh ja, dit past wel bij mij. In ieder geval, hij heeft dit patroontje, is heel schattig. En het is dus een heel erg leuk jurkje. Heel erg mooi. Met bloemetjes. Ook heel erg leuk voor stage en voor school. Ja, ik kan je niet te veel vertellen, maar heel erg leuk. Maar in ieder geval, dat waren de items van Naked. Oké, ik heb net even buiten met C een uur gelopen. Volgens mij ben ik echt niet scherp.
En tuurlijk ging het tot op dat moment regenen. Dus ik kan me nu gaan omkleden. Mijn haar is ook nat aan de bovenkant. Ik ga nu naar Eve toe, want we gingen samen eten. Dus ik zit even na te denken wat ik met mijn haar ga doen en wat ik aan ga doen. Want eigenlijk is het nu opeens niet meer super heet. Nou, wimpers zijn gelijk ook helemaal naar beneden gezakt. Ik sta mijn BH dus daarom. In ieder geval, ik ga me even omkleden. Nou, waarom is het licht zo slecht? Zie je het nu beter? Nou, wat ik uiteindelijk aan heb gedaan is dit topje met deze broek van Naked. Volgens mij ziet het heel slecht. Ik heb mijn haar maar vast gedaan, dan moet ik het nu dus weer gaan stylen. En ik had mijn haar al gesteld, want ik dacht dan hoef ik het vanavond niet te doen. En nu moet ik het, nou ja, ik ga het niet nog een keer doen, ik doe het wel gewoon zo. Even en ik gaan toch niks doen. Ja, ik hou het gewoon zo. Lijkt net of ik mijn bikini hier heb nog zitten. Oh ja. Oké, ik ben met Eve. En we gaan lekker pizza maken. Heel veel zin in. Volgens mij, omdat ik zo weinig vlog, lijkt dit net of ik bij eergisteren dat heb gedaan. Toen we het de vorige keer gingen doen. Ja, ik heb echt heel slecht gevlogd. Oké, ik ga even muziek opzetten. En ben dus met Eve. En we hebben net lekker dus eten gehaald. Oké, ik moet heel even zoeken hoor. En voor de rest, ja, we gaan niet zoveel doen, want ik moet morgen ook weer werken. Oké, ik ben met Eve. En we hebben net... Ik ga me echt niet meer, dus sorry als jij het wel doet. Nee, dat doe ik niet. We gingen net pizza maken, was heel lekker. Niks van gefilmd, denk ik. Nee. Ja. En nu lopen we in Zoetermeer, want daar is koopavond. Dus we dachten, we gaan even daarin. Willem naar de Kruidvat? Het Kruidvat bedoel ik. Die ben mascara. Nee. Die mascara's drogen bij mij zo snel uit. Ja, dat is het dan. Ja, niemand vindt het oprecht ook maar raar. Oké, Eve en ik waren in Zoetermeer geweest. We hebben al wat dingen gekocht. En we zijn nu bij de Mackie. Ik ga echt 6 keer per week naar de McDonald's in je vlog. Ja, ik vlog de laatste tijd niet zoveel. Zit er een servetje bij? Nee, zeker. Nope. Oh, en we gaan dus iets proberen. Want we zagen dus op TikTok dat je vanille milkshake. Die heeft Eva dus. Mag ik hem laten zien? Ja. Zo, vanille milkshake. En dan doe je daarin een espresso shotje. Nee, dat gaan we erin. Te veel stond er. Oh. Maar. Ja, je hebt dat natuurlijk de rest op. Ja. Ik drink nooit koffie, gewoon. Echt niet? Kan jij hem vast houden? Welke? Die. Oh, die, ja, die. Ja. Ik dacht dat ding. Oké. Okay. Wacht, ik doe het ook niet. Ik moet hem zo midden. Oké, wacht. Ja? En dan een beetje. Ik ga echt stik dat TikTok je gewoon zo erg kan beïnvloeden dat je dit gaat doen. Ja, echt bizar. Toch? Is toch heel gek? Ik denk dat dit wel genoeg is. Ja, denk je dat het zo genoeg is? Proef het eerst anders. Oké. Ik ga stik als het lekker is. Dat is echt heel vies. Ja, dat is wel zonde. Oh, het is best lekker. Wil je het proeven? Ja. Maar je moet even, wacht, een beetje zo. Je moet even een koffie houden. Ik heb een ijskoffie. Oh ja, wacht. Maar ik hou eigenlijk niet van koffie. Hij kan nogal wat sterk eigenlijk, toch? Ik vind het wel goed. Lekker. Oké, doei. Goedemorgen, het is vandaag. Ja. En ik heb net klaargemaakt. Ik heb geen idee hoe deze vlog eruit gaat zien. Dus misschien is het wel een nieuwe vlog. Dan leuk dat je kijkt. Ik heb net klaargemaakt. Ik ga zo Vos ophalen. En Floor komt straks ook. En ik heb vandaag een toets. En we gaan dingen voor school doen. Wat we dus voor de vakantie niet hebben gedaan. Ja, we gaan ook gewoon lekker bij mij chillen. Bij mij slapen. En gewoon leuke dingen doen. Samen eten. Mijn haar ziet er echt niet uit. Ik moet echt naar de kapper. Maar ik kan vanaf morgen kan ik een afspraak maken. Want ze was op vakantie. Dus ik ga nu eventjes het nog een beetje zo doen. Wat ik aan heb is een groen jasje. Topje van de Primark en daaronder zwarte broek van de Zara. Ik ga nu Vos ophalen en dan zien jullie mij straks met Vos. Als ik op dat kussen ga zitten, dan stort de wereld in ongeveer. Oh, er staat nu een melding op. Ik weet nu het wachtwoord. We gaan nu mijn toets maken. We gaan nu. Wat is het wachtwoord? Leesbril. Sowieso klopt het weer niet. Waarom vinden ze dat dan zo grappig? Als je fit bent, als je fit bent, ben je lang.
Ja! Oké, ik ben met Floor en met Vos en we hebben ons even omgekleed. Het was vandaag opeens heel erg warm. Nee, je mag dus daar dus niet in. Dat deed ik net fout. En we gaan nu even een drankje doen en we gaan zo lekker uit eten. En ik bij die vorige vlog zijn. Zussenvloggie. En net gingen we gewoon even in de auto muziek luisteren. Wat? Wat is er? Nee. Oh. Het is vandaag zaterdag. Ik had vandaag een toets op school, op zaterdag, ja. Ik heb toen niet gefilmd. Het ging niet zo heel goed, dus ik was er een beetje chagrijnig over. Ik heb net mijn Naked pakketje, heb ik helemaal een TikTok van gemaakt. Omdat ik echt hele leuke dingen ertussen had zitten. Volgens mij had ik hier al een unboxing van gemaakt. Maar ik heb ook nog een pakketje van Chiquelle. Die moet ik ook nog openmaken. Alleen ik moet vanavond ook weer werken, heel stom. Maar ik dacht... Ik ga het pakketje van Chiquelle ook gewoon laten zien. Ja, dat lijkt me wel leuk. Zou ik daar ook een TikTok van maken? Ik weet het niet. Voor de rest, het is mijn laatste week van de vakantie. En dan moeten we weer naar school. Nou ja, alleen online les. En volgens mij valt mijn rooster wel mee. Dus daar heb ik wel echt geluk mee gehad. Ik heb net zoals altijd heb ik weer een kortingscode voor jullie. Als ik een pakketje heb van Chiquelle. Die zal ik in de beschrijving zetten. Ik zal hem ook hiervoor linken. Ik ga hem even openmaken. Oké, er zitten 4 items in. En ik zie 2 lila dingen, dus daar ben ik echt heel erg blij mee. Oké, ik ga wel beginnen met de lila items. Volgens mij was dat een joggingspak. Ik ben heel erg benieuwd. Lila joggingsbroek. En hij heeft gewoon zakken en hij heeft echt een hele mooie kleur. Hij heeft hier alleen geen veter of iets. En aan de onderkant is hij zo strak. Ik heb een maat S, want ik hoorde dat ze best wel groot vielen. Hij ziet er ook best wel groot uit. Maar op zich... heb ik wel soms ook een maat M. Dus ik denk dat dit helemaal goed gaat komen. Dus deze heel erg blij mee. Met daarbij de bijpassende trui. Die heb ik ook in een maat S. Heel erg lang op zoek naar zoiets. Oh, het is een crop trui. Daar moet je wel rekening mee houden. Dus zo met capuchon. Hele fijne kwaliteit. En aan de onderkant kan je hem dus strakker trekken. Dus ik denk dat dit er echt mega leuk gaat uitzien. Dat je dit zo... zo kropt, zo aan kan doen. Oké, jongens, ik ben echt verliefd. Hij zit zo lekker en hij sluit perfect aan. Als eerst die broek zit perfect eigenlijk. Schijnt ook helemaal niet door. Heel erg mooi de kleur. I love it. En dan deze kroptrui vind ik heel leuk staan. Ik zou het wel wat leuk vinden als deze wat kleiner was geweest. Want nu is hij best wel groot. Maar je zou hem dus nog onder je BH kunnen doen. En dan valt hij een beetje zo. Maar voor thuis is dit echt top. En hij staat ook echt... mega leuk. Dan zit er een topje bij. En dit is zo'n soort wollen topje. Vind ik ook heel erg mooi. Zo, dit is het topje. Hij is gewoon een beetje wit, crème. Ja, een beetje gebroken wit eigenlijk. En deze is in een maat. One size. Dus daar moet je wel rekening mee houden. Omdat hij natuurlijk best wel kort is. Maar heel erg leuk topje. Let niet op de rotzooi achter mij. Maar dit is het wollen topje. Hij sluit echt precies aan. Hij komt dus wel boven mijn navel. Maar ik heb nu bijvoorbeeld een best wel hoge broek aan. Ik vind hem echt heel erg leuk. Ook leuk dat dit zo loopt in deze vorm. Ik vind hem niet te warm. Ik heb er wel een BH onder omdat ik anders bang ben dat het doorschijnt. Maar dan gewoon een BH zonder bandjes. Echt een topper deze. Oh, en nog een broek heb ik. Namelijk deze zwarte joggingsbroek. Heel chill. En deze heb ik ook in de maat S. Ik wist niet dat ik zoveel broek had besteld. Maar wel echt heel erg fijn. Dus... en dit is de jongensbroek. Die sluit ook echt perfect aan. Heel erg blij mee. En je kan natuurlijk nooit genoeg jongensbroeken hebben. En ik vind dit ook gewoon heel erg leuk. Om gewoon sowieso normaal te dragen. Dus blij mee. Dit zijn de items. En ik ga ze gelijk even aandoen. Zodat jullie ze gelijk kunnen zien. Het is vandaag zondag. Is het vandaag zondag? Ja, volgens mij wel. Ik heb net mijn weekvlog bewerkt. En ik ga gewoon een soort van 2 weekvlogs maken van de vakantie. Dus dan weten jullie dat. In ieder geval...
ik heb een topje aan en ik heb deze broek aan van de Naked collectie met Ananushin. Deze broek heb ik niet zo heel vaak aan. Maar volgens mij valt het altijd, volgens mij film ik altijd als ik deze broek aan heb. In ieder geval, ik ga zo meteen uit eten met vriendinnen. Ik ga namelijk uit eten met Celia en Ijfke. Zo, dus ik heb me even klaargemaakt. Gisteren heb ik volgens mij, nee, ik heb de afgelopen dagen best wel veel gewerkt. Dus, en het schoolleven gaat bijna weer beginnen. Ik heb een planner besteld. Ik ben helemaal trots. Ik heb nog nooit een planner gehad. Ik heb altijd een agenda gehad. Waar ik nooit wat inschrijf, altijd alleen aan het begin. Maar we gaan het gewoon lekker proberen. Ik heb een nieuwe oorbellen in van Naked. Het is heel mooi. Ik vind ze alleen wel een beetje, hoe zeg je dat, heel erg grijs zilver. Maar op zich maakt het niet heel veel uit. Ik mag even mijn ringen omdoen en deze beker heb ik ook nieuw. En ze is heel chill met zo'n rietje. Deze is van de Primark, dus als je hem wil, je hebt hem ook nog in andere kleuren. Het lijkt een beetje op zo'n Love Island ding, vind ik. Samen toen met Eve gekocht. Misschien heb ik dat wel laten zien. In ieder geval, ik ga even mijn ringen omdoen en dan gaan we lekker uit eten. Ik was een paar dagen geleden ook al uit eten. Met Florin Voske was ook heel erg lekker. Ik weet niet of ik daarna nog toen iets had gefilmd. Geen idee. In ieder geval deur overheen doe ik een blazer. De laatste tijd echt veel blazers aan. Maar ik heb er nu een paar nieuwe. Maar een zwarte blazer lijkt gewoon altijd op elkaar, vind ik. Ik ben echt weer onzin aan het praten. Ik ben heel benieuwd als school weer gaat beginnen hoe het eruit gaat zien. Volgens mij heb ik zo weinig les. Maar ik moet natuurlijk wel stage lopen. Dus dat is wel chill. En ik ga beginnen. Ik weet nog niet waar ik stage ga lopen. Ik ben echt heel erg benieuwd. Wel bij het jonge kind. Dus daar heb ik heel veel zin in. Zo, mijn ringen zijn om. Armbandjes om. En dan ga ik zo meteen richting Ijf lopen. En dan haalt C ons op. Het lijkt wel zo'n popcorn dingetje. Oké, ik ben met C. En met Ijf. En we gaan nu lekker uit eten. Oh, maar dit vind ik wel ongemakkelijk met deze. Lekker meiden. Nou, we zijn even een ijsje halen. Maar Celia mag alleen naar binnen. Heb je lekker gegeten ijs? Heerlijk. Mocht het wel pakken of niet? Ja, chocola. Ja, dat zei ze al. Ze zei ik ga er een met chocola nemen. Oh, mogen ze daar pakken? Het is vandaag maandag. En ik ben even bij mijn moeder thuis. We hebben net lekker geborreld, wat heel erg gezellig was. En ik heb gisteren ging natuurlijk lekker uit eten en ijsje halen. En was echt super gezellig met Zee en Ijf. Ik heb volgens mij daarna niet meer zoveel gefilmd. In ieder geval, ik ben hier al een tijdje. En ik ben dus nu even wat cadeautjes aan het inpakken. Want ik moet woensdag oppassen en we zijn altijd aan het kleuren. Dus ik dacht, ik moet even nieuwe stiften en zo kopen. En ik heb even zo'n ding gekocht, papier om in te schrijven. En ik kreeg echt een hele lieve kaart vandaag. Echt, ik heb echt zitten janken. Ik kan hier zo slecht tegen. Maar echt super lief. Zo. En er zat hierop dikke knuffel. En dan een leuke foto van mij, Vos en Floor. Echt heel erg lief. Dus dat wilde ik even laten weten. Voor de rest heb ik ook een planner besteld. En die is vandaag binnengekomen. Ik heb het pakketje al opengemaakt. Maar ik heb namelijk deze planner besteld. En ik heb zoveel zin om hierin te schrijven. Dus ik ben benieuwd. Ik niet in je vlog. Maar dan moet je zo zeggen. Kijk, hangen ze graag. Oké, dat gaat. Oké, ja. Ik ben dus nu met Voske en Floor. We zijn nu in de Dirk. Hallo. En we hebben net pizza besteld. We moeten wel een beetje opschieten. Straks is die pizza er en dan zijn we er niet. En dit is. Oké, wie? Doe even een duimpje omhoog als je het ook haat als mensen een zonnebril opdoen als de zon niet schijnt. Stem eens. Ik zou het echt wel houden met aflevering. Ja. Maar ik wil 10 euro. Maar ja. Oh, ja. Ik was die hele keuze gedaan met de prinsesse Parallel. Wat? Copyright. Oké, we hebben lekker pizza besteld. Ja, laat even het filmpje zien. Anime is een important part of our culture. We hebben net opgenomen. Volg mij even op TikTok. Nou, geweldig. Ja. Nu gaan mensen kijken, maar dan staat hij er niet op.
Nou, dan zet ik hem erop en dan verwijs je er naar mij toe. Ik krijg extra volgers. Zo doet hij niet dan? Ja, hij werkt niet. Moet jij net even helpen? Ik moet even wachten. Lekker. Ik wil twee stukken opdoen. Nee, één. Dat is mijn eerste. Hij ziet er wel echt mega lekker uit. Mm-hmm. Hij is mega lekker. Het is vandaag... Welke dag is het? Oh, waarom kijk ik dan niet voordat ik ga filmen? Het is vandaag volgens mij woensdag. Dinsdag is het. Gisteren was ik dus met Floor en Voske. Was echt heel erg gezellig. We moesten wel aan school werken. Hebben uiteindelijk niet heel veel gedaan. Maar we moesten nog een opdracht inleveren. Het is nu 9:50 ochtends. Ik ga zo meteen mijn nagels laten doen. Het is echt weer nodig. Ik heb echt zoveel gewerkt. Dus mijn nagels zien er echt niet meer uit. En ik had een beetje haast. Dus ik dacht ik film even in de auto. Voor de rest. Ik had net een podcast geluisterd. Ik moet echt mijn camera gaan vasthouden. Dit gaat echt... Ik hou hem wel gewoon eventjes vast. Ik ben dus de laatste tijd echt heel veel podcasts aan het luisteren. En ik vind het echt heel erg leuk. Dus als jullie nog aanraders hebben. Aan het begin had ik wel eens van Kai geluisterd. Van Even Relativeren. Dat vond ik wel leuk. Maar niet met iedereen. Toen heb ik de podcast geluisterd. De Moord op Patrick. Vond ik echt mega interessant. Dus die heb ik geluisterd. En ik heb gisteren Laura H. geluisterd. Over een meisje die ontsnapt uit het kalifaat. En zij komt uit Den Haag of Zoetermeer. En dat vond ik ook heel interessant. Dus die heb ik dan al geluisterd. Maar als jullie nog aanraders hebben, zou ik dat heel erg leuk vinden. In ieder geval, ik ben nu onderweg om mijn nagels te laten doen. En daarna ga ik even met Eve naar de stad. Want zij was op vakantie. Dus ik heb haar heel lang niet gezien. Ik wist echt vandaag niet wat ik aan moest doen. Want ik zie nu dus dat het 17 graden is. En ik heb nu geen jas mee. Want ik dacht, dit jasje kan wel. Dus ik moet even kijken. Want ik denk dat het eigenlijk een beetje te koud is. Maar ja, maakt niet uit. Ik kan er nu niks meer aan doen. Ik heb niks anders mee. En ik moet eigenlijk ook nog een foto maken voor Naked. Want ik had vorige keer een foto gemaakt. Rotonde, dan kan ik echt niet meer filmen. Oh, dit is echt een mooi beeld van mij. Oké, nou in ieder geval... Ik had vorige keer... waar wilde ik het nou over hebben? Oh, hier kan ik zo slecht tegen. Ik heb echt geen idee. Ik wilde vorige keer... Nou, geen idee. Misschien kom ik er zo meteen nog op. En ik wil eigenlijk ook heel graag in die planner werken die ik gisteren heb gekocht. Ik ben echt zo'n persoon die er gelijk in wil werken. Dus ik ga zo meteen even met Eva ook... Oh, ik ga dan na mijn nagels ga ik even met Eva naar de stad. Misschien wil ik dat zeggen. En dan... Even wat nieuwe spullen kopen. Niet dat ik het nodig heb, maar ja. Kan er altijd bij. En nu moet ik een beetje opschieten, want ik heb over 7 minuten een afspraak. De camera is bijna leeg. Oké, ik ben met Eve. We zijn weer herenigd. Nou, we hebben elkaar maar 1 week niet gezien. Nee. En ik heb mijn nagels gedaan. Het is echt heel mooi. Ik heb wel gewoon dezelfde kleur gedaan. Alleen, ik was de vorige keer best wel veel in de zon gaan liggen. Dus toen waren mijn nagels helemaal verkleurd. En nu vind ik de kleur eigenlijk het mooist. Want eerst waren ze echt helemaal... Door zonnebrand, want ook van kleuren. Oké, ik hou even wachten. Ik moet dus eigenlijk nog een foto maken voor Instagram, maar ik heb er geen zin in. Ja. Ik zou gewoon die ene doen die je hebt gemaakt. Die zijn echt leuk. Ja, ik vind die dus echt niet leuk. Maar dan verrijd ik er wel weer binnenkort. Ja, je boeien. Ja. Gewoon lekker filtertje eroverheen. Ja, jong. Nou, ik zie het wel. Oké, we gaan nu even lunchen. Doei! Dat is weer leuk. Oké. Even kijken, hoe laat was het? 11 uur. Ja, oké. Nou, ik ben dus met Eve. Dat had ik net ook al gezegd. Ja? Nee, maar ik weet het dus nog niet. Ik heb mijn rooster nog niet. Maar oké, ja, ik ben niet al vrij. Oké, ik ben met Eve. En we waren dus net in de stad. En we hebben dus net een afspraak gemaakt om een tatoeage te laten zetten. Oh, ik ben nu al helemaal zenuwachtig. Maar ja. Hoe lang willen we dit? Oh, ja, echt al, joh, best wel lang. We moeten dit gewoon doen. Ja, we gaan het ook gewoon doen. Oh, hij was echt lief, die persoon. Ja, hij was echt heel lief. Ik hoor het ook. Oh, echt heel chill. Ja, helemaal blij. Oké. Nou, we gaan even laten zien wat we hebben gekocht. We hebben ook net even drink gehaald. Lekker ordinair met dat blikje. Maar het is echt mega slecht weer, dus we zijn helemaal doorbeekt. Zo. Oh, wat eng! Ik vind het echt heel leuk, maar ik ben helemaal... Ja, het is al bijna dan. Ja, het is echt bijna. Maar daarom dacht ik nog wel, niet morgen of zo. Want dat... Hij zegt morgen. Ja, morgen. Want hij het ook wel snel in de agenda plek. Morgen!
Ik zo. Nou, even nog fysiek voorbereiden. Mentaal bedoel ik voorbereiden. Oké, okay, moeten we nog iets meenemen? Ja, een lekker suikerontbijtje. Ik ga stuk. Oké, nee, ik laat wel thuis zien wat ik heb gekocht eigenlijk, als ik er nou van nadenk. Nee. Gaan we in jouw auto? Ja. Oh, nee, mijn moeders auto. Ja. Ja. Wat doe ik echt maar het doel? Ja. Oh! Wat leuk! Ik ga er gelijk zo'n ding van maken dat ik zo'n melding krijg hoeveel dagen het nog is. Ik ben thuis. Ik was natuurlijk de hele tijd met Eve. We waren ook nog even naar een boomwinkel geweest. En toen had Eve nog even een nieuwe stoel en zo gekocht. In ieder geval... Ja, mijn nagels had ik al laten zien. Had ik al verteld. Ik had ook al verteld dat Eve en ik een tatoeage gaan laten zetten. Echt heel veel zin in. Het kwam in mijn mond. Ik heb nog een paar dingen gekocht, ga ik even laten zien. Ik wilde sowieso echt zo lang een tatoeage. En toen had ik het even over. En ja, nee, ik heb er echt zo mega veel zin in. Ik ben echt benieuwd. In ieder geval, wat ik heb gekocht zijn deze pastelkleurtjes. Deze stiften voor in mijn nieuwe planner. Want ik dacht, deze zijn wel heel mooi. Ik vind eigenlijk die lila echt heel erg leuk. Maar maakt niet uit. Die voor de rest heb ik bij de Six even een nieuwe Helix gekocht. Want die van mij, die was opeens uitgevallen. En ik weet, nou, dit groeit niet meer heel snel dicht bij mij. Maar ik moet er wel een nieuwe in. Het ziet er heel gek uit. Ik heb nu ook helemaal geen oorbellen in. Dus toen had ik deze gezien. Ik droeg altijd gewoon zo'n steentje. Dus die ga ik er zo meteen even gelijk in doen. Voor de rest had ik nog... een nieuwe pen. En deze pen kan je... Of heb ik nu een paarse gekocht? Is toch blauw? Nou, in ieder geval deze pen. Als je daarmee schrijft. Zo. Hier, dan kan je het daarna uitgummen. Dat is wel handig, ook voor school. En natuurlijk gewoon in de les. Allemaal dat soort dingen. Ik dacht ook misschien handig voor mijn planner als ik fouten maak. Want ik ben dan echt zo'n persoon die het dan haat als ik een fout heb gemaakt. Dat ik dan soort van alles opnieuw moet doen. In ieder geval dat. Dan heb ik nog twee shirtjes gekocht bij de Pombeer. Heel simpel. Deze lila heb ik gekocht. Ik heb ze allebei in maat XS en ze waren allebei 10 euro. En ik heb ook nog een groene gekocht. Ik vond dat gewoon heel fijn. Even de twee basic shirtjes. En ik vind de kleuren heel erg leuk. Mijn camera is leeg. Tuurlijk. Ik laat nog snel even de andere items zien. En dan ga ik even mijn camera opladen. Voor de rest heb ik watjes gekocht. Een nieuwe paraplu. Die had ik even in mijn auto moeten laten. Niet handig. Die leg ik even daar. Een nieuwe olie voor mijn make-up eraf te halen. Make-up doekjes heb ik gehaald. Ik heb echt veel te veel zooi gehaald. En een nieuwe mascara. Die ik altijd opnieuw koop. Beste mascara ooit. En ik ga nu even mijn spulletjes eruit halen. En dan mijn camera opladen. Want dat moet echt gebeuren. Het is vandaag donderdag. En ik heb vandaag gewerkt. En daarna heb ik geslapen. Ik heb na mijn werk gedoucht. En toen ben ik in slaap gevallen. Dus mijn haar is echt... ontploft. Het is bizar. Dus ik ga er nu eventjes iets aan doen. In ieder geval, ik ga straks lekker uit eten waar ik heel veel zin in heb. En het is bij hetzelfde als vorige week, omdat mijn moeder me toevallig mee vroeg. Dus heel erg lekker. Ik zit even na te denken wat ik aan wil doen. Dan heb ik weer dit topje aan. Ik weet het eigenlijk niet. In ieder geval, ik heb deze vakantie zoveel gewerkt. Echt bizar. Ook als ik nu weer begin met filmen, denk ik, ja. Het is mega laat, dus wat heeft het voor zin om te beginnen? Maar ik vind het ook zonde om helemaal niks te filmen. Zal ik deze er een keer in doen? Doe die wel. Ze zijn iets minder heftig. Oh jongens, ik moet echt nog wat vertellen. Ben ik helemaal vergeten. Ik heb mijn propeduizen gehaald. Ik moest een toets nog maken. Nog eentje. En ik heb hem dus gehaald. Dus ik ben zo blij. Ik had het echt niet verwacht. Dus ja. Als ik erover praat word ik ook helemaal blij. En ik was natuurlijk wel weer de laatste. Zoals altijd. Ik heb met dit soort dingen altijd dat ik de laatste ben. Of dit als laatste haalt. Maar het is gewoon gelukt. Dus ik heb hem nog gewoon een jaar 2. Dus daar ben ik blij mee. Ik was heel bang dat ik hem pas in jaar 3 zou halen. En dat vond ik echt een beetje zonde. Maar het is gelukt. Verder ben ik gewoon een beetje aan het chillen nog de laatste dagen. Ik ga nog even een nieuwe podcast zoeken om te luisteren. Ik heb mijn planner helemaal ingevuld. Ik zal het volgende keer eens laten zien. Alleen met de planners natuurlijk. Ik schrijf ook altijd een beetje mijn privé dingen erin.
En als ik dat er dan op ga zetten, vind ik dat een beetje... Ja, ik weet niet. Dan zet je toch al je privé dingen erop of zo. Maar ja, maakt niet uit. Dus daar ga ik... Die heb ik helemaal ingevuld. En dan gaan we bijna weer beginnen met school. Ik ben heel benieuwd hoe het gaat dit jaar. En mijn nagels net afgebroken. Dus ja, daar word ik niet echt heel blij van. Maar ja, ik heb er genoeg gepraat. Ik ga zo lekker uiteen.